staan. En straks gaat onze wethouder, Mario Stam, die hier naast ons staat, die gaat straks de machine in om die paal helemaal in de grond te heien. Kijkers van Loek TV, welkom bij deze uitzending. Eindelijk klinken er weer heimachines in Schiedam en daar zijn we allemaal blij mee. Voor mij wethouder Stam, meneer Stam, goedemorgen. Ja, goedemorgen meneer. Dat is een fijn geluid. Ik vond het in ieder geval fijn om te horen dat hij zo goed de grond in ging, ja. Ja, precies. We zijn hier in Schiedam-Nieuwland. De Taaltuin en Ababiel gaan samen optrekken en die krijgen een nieuw schoolgebouw. U heeft net de eerste klap gegeven in de heimachine. Waarom dit nieuwe schoolgebouw? Nou ja, zoals u ziet... Het oude schoolgebouw is weg. Dat is sowieso een goede reden om een nieuw schoolgebouw neer te zetten. Ababiel zit in noodgebouwen. Die zijn echt toe aan een nieuw gebouw. Dat was de Taaltuin ook. Die zitten hier in een tijdelijke huisvesting. En vandaar dus een nieuw gebouw. Hoe werkt dat? Moeten ze aan u toestemming vragen daarvoor? Nou, zij dienen een aanvraag in en dan wordt het opgenomen in het integraal huisvestingsplan. Ja, dat is allemaal ingewikkeld en technisch. Maar het komt erop neer dat als scholen aan nieuwe gebouwen toe zijn, aan nieuwbouw toe zijn, kunnen ze een aanvraag indienen. En in dit geval was het hard nodig, dus vandaar het nieuwe gebouw. Ja. Nou, is Ababiel is een islamitische school, Taaltuin is een openbare school. Heeft op dat gebied, die twee scholen, hebben zij ook nog een bepaald gesprek met u erover gevoerd? Nou, niet met mij. Ik weet wel dat de gesprekken voor het starten van de nieuwe school, die zijn al heel lang bezig. Dat is niet iets wat je van de een op de andere dag doet. Daar is goed over gesproken met elkaar. Maar die gesprekken die zaten veel meer op het vlak van hoe gaan we er nou voor zorgen dat we daar samen een heel mooi gebouw neerzetten. Hoe gaan we er nou voor zorgen dat we samen als een soort van vereniging van eigenaren in dat gebouw optrekken. En hoe gaan we er nou voor zorgen dat we in één gebouw zo goed mogelijk onderwijs aan de kinderen kunnen geven. Het feit dat twee culturen nu samen in één school zitten, weliswaar als zelfstandige school, is dat uniek te noemen? Nou, wat mij betreft niet. Het zijn gewoon twee scholen van twee verschillende denominaties. Dat zien we in Nederland, zien we dat wel vaker, dat die samen in één gebouw zitten. Ik vind het een mooi voorbeeld voor Schiedam. En ik ben er ook heel blij mee dat het gaat gebeuren. Ja. Op de bouwen kunnen wij het maken. Op de bouwen, nou en op. Scootmar en Dizzy en Rolly ook. Dat ben ik. Lifty en Wendy gaan weer los. Bob en zijn maatjes maken lol. Werken ze samen, is niet ze te dood. Op de bouwen, kunnen wij het maken. Op de bouwen, nou en op. Op de bouwen, kunnen wij het maken. Op de bouwen, nou en op. Even wat anders, even de actualiteit pakken. Gisteren, pak voor mijn hart, kwam er eens op het journaal in de kranten naar buiten dat kinderen moeten veel langer kind blijven, lekker spelen, kleuterschoolsysteem. U bent wethouder van onderwijs in Schiedam. Hoe kijkt u daar tegenaan? Nou ja, tuurlijk is het belangrijk dat kinderen kind zijn, want daarom zijn het ook kinderen. En kinderen moeten ook die gelegenheid geboden krijgen en we moeten ervoor zorgen dat we ze niet te vroeg al jongvolwassenen gaan maken. Dat betekent dat je ze op sommige plekken de ruimte moet geven, maar als het kinderen zijn, dan betekent het ook dat je ze daarmee als kinderen moet behandelen. En dat betekent dus ook dat je ze dus een goede rol in de opvoeding moet spelen. En dat betekent dus ook dat je ze niet te vroeg te vrij moet laten. Maar dat je ze dus moet helpen in hun weg naar volwassenheid. Ten slotte, want u heeft het druk. Wat betekent dit voor de basisscholen in Schiedam? Is dit echt het laatste project waarvan u zegt nieuwbouw en dan zijn we in Schiedam helemaal weer goed uitgerust en kunnen we er tegenaan? Nou, ik kan me nog herinneren dat u mij die vraag ook hebt gesteld bij de Wieken. We zijn inmiddels begonnen met de bouw van 3 scholen. We weten dat voor het einde van dit schooljaar, als het goed is, de nieuwbouw voor Schravenland klaar is. Als het goed is, is voor het einde van dit jaar ook de nieuwbouw van de Wieken klaar. Deze is voor het einde van het jaar 2013 klaar. Ja, dan zou het zo nog maar kunnen zijn dat er nieuwbouwscholen achteraan komen. Ja. Wij moeten natuurlijk ook even kijken als gemeente, hebben wij daar dan de financiën voor? Ja. Want over financiën gesproken, dan maak ik hier dan de laatste vraag van. Ja, scholen hebben het op het ogenblik heel erg moeilijk. Veel scholen in Nederland zitten gewoon in een tekort. Wat betekent dat voor u als wethouder van onderwijs? Heeft u daar nog enige bemoeienis mee? Nou ja, wat wij hebben is natuurlijk sowieso bemoeienis met het onderwijs. Wij zijn er als college van BNW, als bestuur van de stad, natuurlijk wel bij van gediend dat we ontzettend goed onderwijs hebben in onze stad. Nou, dat vinden we belangrijk. Daarom hebben we ook veel overleg met schoolbesturen. En als er knelpunten zijn, en of dat nou op financieel gebied is, op onderwijskwalitatief gebied of op ander gebied, dan zijn wij als gemeente de partner die er is voor de scholen om met ze te spreken en ze eventueel te faciliteren waar nodig. Nou, in ieder geval u ook een beetje gefeliciteerd met deze nieuwbouw. Als wethouder van onderwijs kan ik me voorstellen dat u hier vertrekt met een trots gevoel. Dat zeker. We moeten weer eens aan de slag, jongens. Dit is een goed idee, Bob.